Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de garantiewet nooit ten uitvoer is gebracht. Dat is een vervolg op eerdere berichtgeving die we deze week hadden over het toenemende aantal auto-ongelukken, waarbij een van de personen, vaak degene die het veroorzaakt, niet over de juiste papieren of verzekering beschikt en daarmee kan er niet betaald worden voor de schade aan auto's. Nou, daarvoor zou een garantiewet moeten worden ingevoerd, maar de Extra meldt vandaag dat volgens de voorzitter van de Veiligheidsbond ATSK, Rignald Christina, er al lang een wet op een garantiefonds is. Al sinds 2007, maar die is nooit ten uitvoer gebracht. In de afgelopen 18 jaar heeft de ATSK verschillende keren de ministers van Financiën op de hoogte gesteld van het feit dat er een wet is die gepubliceerd moet worden, waardoor mensen die een auto-ongeluk meemaken en dan het slachtoffer zijn en degene die het veroorzaakt niet over de fondsen beschikt om de auto te laten repareren, dat die wet er moet komen. Dan zou er bijvoorbeeld ook geld door verzekeringsmaatschappijen in moeten worden gestort. Christina betreurt het, meneer Rignald Christina betreurt het dat de wet nog steeds niet is ingevoerd, maar hij zegt alles is er om de wet ten uitvoer te kunnen brengen. Curaçaose Stichting doet aangifte tegen Geert Wilders. Dat gaat over de stichting Hende in Medio Ambiente hier op Curaçao van Yvonne Olff, die jarenlang ook gestreden heeft voor het feit dat niemand afgesloten zou mogen worden van water. Nu heeft zij aangifte gedaan tegen een plaatje dat Geert Wilders op X heeft geplaatst. Het gaat om een AI-plaatje van 2 gezichten. Links een blonde vrouw met daaronder de letters PVV. Rechts een booskijkende oudere vrouw met een hoofddoek met daaronder de letters PVDA. Ze vindt het belangrijk om op te komen tegen discriminatie. En ze zegt dat ze het niet anders zou kunnen met de vele vrienden die ik heb met een moslimachtergrond. Ze moest wel aangifte doen, was haar gevoel, omdat dit te ver gaat. Volgens haar zet het plaatje aan tot haat en groepsbelediging. In totaal hebben in Nederland al meer dan 12.500 mensen aangifte gedaan tegen de afbeelding die Wilders heeft geplaatst. 74-jarige man op Saba, na 50 uur weer terecht. Het is een mooi verhaal uiteindelijk geworden. Lancelot Hessel ging zaterdagochtend wandelen. 'S Middags werd er aangifte gedaan omdat hij niet terugkwam van de wandeling. Er is 50 uur gezocht met helikopters op zee, met de kustwacht, met vrijwilligers. Het is uitgebreid gezocht en op de beelden ziet u de helikopterbeelden dat daadwerkelijk Lancelot Hessel is aangetroffen. Hij leek in goede conditie. In die zin is hij wel naar het ziekenhuis gebracht om eens een goede nachtrust te maken. Maar er leek verder op het eerste gezicht niet veel mis met zijn gezondheid. Hij heeft wel 50 uur op 74-jarige leeftijd in de wildernis doorgebracht. De Sabaanse wildernis. Van Marem bezoekt Sint Maarten, dat gaat over de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties. Eddy van Marem, die is afgelopen zondag aangekomen op Sint Maarten. Daar heeft hij onder meer overleg gehad met de minister-president. U ziet hem op de beelden, Luc Mercelina, ook met de Raad van de Ministers, de voorzitter van het Sint Maartense parlement, Sarah Westcott-Williams, met gouverneur Adjumi Bali. En hij heeft veel aandacht gehad voor onder meer crisisbeheersing en de wederopbouw na de verwoestende orkanen Irma en Maria op Sint Maarten. Hij is vandaag naar Aruba gevlogen en donderdag komt hij op Curaçao. Zijn hele bezoek is zijn eerste bezoek als staatssecretaris. En zijn belangrijkste onderwerp is voedselzekerheid en economische ontwikkeling. Vrijdag geeft hij een persconferentie. Ongeluk met 2 scooters, dat gebeurde niet afgelopen nacht, maar de nacht daarvoor, waarbij 2 scooters tegen elkaar reden op de Goossieweg. Beide bestuurders raakten gewond en ze hadden allebei een medische behandeling nodig. Een van de bestuurders werd naar het CMC vervoerd, de andere ging naar de huisartsenpost. Opvallend is, zoals de Extra melden, is dat een van de slachtoffers de Cantado Mayor van dit jaar is, Charel Achetay de Nicia. Hij was een van de betrokkenen bij het ongeluk. Diefstal, water en stroom ontdekt. Dat gebeurde gisteren toen de politie een huiszoeking deed in een woning in Noord Santa Rosa.
De huiszoeking werd gedaan in verband met drugs, het overtreden van de drugswet. Er is een man aangehouden, een 47-jarige man en een 18-jarige vrouw. Die vrouw is na verhoor weer vrijgelaten. Er werd in het huis onder meer marihuana en cocaïne aangetroffen. Er werd ook geld aangetroffen dat naar alle waarschijnlijkheid verdiend is met de drugshandel. Maar er werd ook gezien dat er sprake was van diefstal van water en elektriciteit. Die vangst was zeg maar een bijvangst van de huiszoeking. Ook hiervoor zou de man zich moeten verantwoorden. Auto vliegt in brand, dat is nieuws dat gisterochtend gebeurt bij Santa Cruz. Dat was een auto van het merk Volkswagen. Die vloog in de brand. De eigenaar zelf was het aan het blussen toen de politie en de brandweer kwamen. De eigenaar vertelde de politie dat hij de auto net had opgehaald bij de garage, waar hij de monteur meer dan 8000 gulden had betaald. Nu het voertuig is uitgebrand, zal de eigenaar contact opnemen met de monteur om hem verantwoordelijk te stellen voor deze situatie. Heel erg treurig, net uit de garage en meteen al een forse brand in de auto. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Er lijkt meer duidelijkheid over het nieuwe bestuurscollege op Bonaire. Vorige maand stapten 2 vakgedeputeerden op, waarbij alleen nog maar Clark Abraham overbleef als gedeputeerde. Maar nu lijkt de fractie M21 Anthony Weber voor te willen stellen als nieuwe gedeputeerde. Hij is 37 jaar, nog een jonge, bevlogen politicus op Bonaire. En de fractie van Cyril Vrolijk, die samen met M21 en de Democratische Partij het bestuurscollege vormt, die wil Peter Silberi benoemen. Silberi is een oude kracht, onder meer voormalig plaatsvervangend gezaghebber. Hij heeft heel veel jaren in de Democratische Partij doorgebracht en zou nu dus namens de fractie Vrolijk een van de gedeputeerden kunnen worden. 14 augustus om 7 uur 's avonds is de vergadering waarbij er gestemd gaat worden over het nieuwe bestuurscollege. Dan op Curaçao een beelden die Extra fotograaf heeft gemaakt over een verkeersbord dat niet meer zichtbaar is bij een bushalte aan de Nieuwe Haven. Deze wordt geblokkeerd door een grote hoeveelheid boomtakken en de situatie is volgens de Extra gevaarlijk voor burgers die gebruik maken van de bushalte. Dan was er gisteren een onthulling van een kunstwerk van Hortense Brown. Mooi werk, tegenover het paleis van de gouverneur in Punda. Het is een werk van haar serie Mama. En u ziet een traditionele Curaçaose vrouw zitten op een bankje. Het kunstwerk is daar gekomen met steun van de MCB, DMO, Studio 8 en de regering van Curaçao. En het ziet er prachtig uit, het is een aanwinst voor Punda. En dan ook nog nieuws wat een link heeft met de internationale ontwikkelingen. Want gisteren melden we al dat Miguel Uribe is overleden. De Colombiaanse politicus die presidentskandidaat namens zijn partij wilde worden. En de Lucia, hij is vicevoorzitter van de Christendemocratische Vereniging van Amerikaanse Partijen. Dus Amerikaanse
christendemocratische partijen. Die was ook in Colombia op het moment dat Uribe werd doodgeschoten. En hij reageert op de dood. Een zeer treurige gebeurtenis die zeker politieke gevolgen kan hebben. Omdat daarmee misschien ook bij de komende verkiezingen de partij van Uribe meer steun zal gaan krijgen. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Dat stond ook in het teken van de dood van Miguel Uribe. Hij is overleden gisteren, nadat hij 2 maanden daarvoor was doodgeschoten. En de vrouw van Uribe, Claudia Tarazona, die heeft in het congres, waar een officiële waken voor haar echtgenoot was, gesproken. Zij noemde haar man een geweldig man die droomde van vrede en eenheid. En ze noemde het verlies de meest afschuwelijke daad van geweld die ooit kan worden gepleegd. Maar ze zegt, ik verwerp elke daad van geweld of wraak voor de dood van Miguel. Want om hem te eren mag er alleen liefde zijn in ons hart. De man werd op 7 juni doodgeschoten. Daarvoor is een 15-jarige huurmoordenaar gearresteerd. Samen met enkele andere personen. En hij heeft dus 2 maanden lang in het hospitaal gelegen. Er is veel aandacht voor de zaak in Colombia. Dat een lange historie van politiek geweld kent. En daarbij is het ook pijnlijk om te benadrukken dat de moeder van de overleden Miguel Uribe zelf in 1991 om het leven kwam bij een mislukte politieactie om haar te bevrijden uit handen van het Medellín-kartel van cocaïnebaron Pablo Escobar. Miguel Uribe is zelf kleinzoon van voormalig president Julio César Turbay. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.